ze met de vinger, vuur betekenen naar de kop. Maar zuster zal bezweert diezelfde mensen, dan veulen ze zich heel lekker toes. En schreeuwen met een stemmenkoks te klappen, wij gaan niet naar voorheen. Dat is de met spanning, het eerste seinke van de jokers haan. En luidt dat beestje zingen, luidt dan uren, dan wordt het wakker.